Houtrot repareren met een nieuw stuk hout, hoe pak je dat aan? In deze aflevering laat ik je stap voor stap zien hoe ik de kapotte stukken verwijder door ze eruit te zagen. Ik neem je mee door het hele proces en vertel je ook meer over vochtgehaltes. Bij de buren moet ik ook hele stukken hout vervangen. Je ziet hoe ik de ondergrond voorstrijk en de epoxypasta aanbreng, zodat de nieuwe stukken hout stevig vastzitten. Vervolgens brengen we alles in model en kitten we het netjes af. Daarna zetten we het geheel in de grondverf. Ik deel ook iets over de littekens van deze reparatie en we lakken alles af tot een prachtig eindresultaat. Dus wil je dit allemaal leren? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Renovate. Ook te vinden via social media. Renovate, hecht waarde aan hout. Als eerste verwijder ik de lat die daar onderin zit. Deze is niet meer goed, dus die haal ik er helemaal af. We zien dat het hout volledig nat is. Ook de hoeken zijn door en door nat. Daarna zitten er stukken oude plamuur in, die ga ik straks uiteraard helemaal verwijderen. Ik wil je nu alleen even laten zien hoe nat het hout is, want dit moet opgelost worden. Verder zien we dat de slakken de kit hebben aangevreten. Dit gaan we ook oplossen door de kit eruit te halen en te vervangen. Als we het stuk onderaan bekijken, zien we dat alles echt nat en kapot is. Er zit oude plamuur in en er zijn gaten. Het is dus belangrijk dat we dit gedeelte gaan vervangen. We gaan het eruit zagen en een nieuw stuk erin zetten. Omdat mijn werkplek verder van mijn auto is het vaak lastig om steeds de spullen heen en weer te sjouwen. Daarom gebruik ik een bolderkar waar ik al mijn spullen in stop. Zo hoef ik niet zoveel te sjouwen en kan ik veel meenemen naar plekken waar ik normaal niet makkelijk kan komen met de bus. Nu ga ik een stuk eruit zagen met het draadloze multitool van Fine. Wat ik zelf altijd fijn vind als ik naar andere filmpjes kijk, is om te zien welke machine ze gebruiken en hoe die werkt. Ik vraag me dan ook af of de machine ingewikkeld is of dat ik hem zelf kan bedienen, want soms zie je best complexe machines. Daarom geef ik altijd graag uitleg over de machine, zodat je kunt inschatten of het iets voor jou is en hoe je het kunt toepassen. Aangezien mijn publiek zo gevarieerd is, van beginnende klussers tot professionals, wil ik je deze machine even laten zien en uitleg geven hoe je hem kunt bedienen. Je moet natuurlijk altijd voorzichtig zijn, maar deze is niet moeilijk in gebruik. Ik laat je nu eerst zien hoe hij werkt, zodat je straks beter begrijpt hoe ik het stuk hout eruit kan zagen. Dit is de type dat ik nu gebruik. Ik ga zo de doos openen, zodat je kunt zien wat er allemaal in de koffer zit. In de koffer vind je een acculader en een extra accu, handig voor langere klussen zonder onderbrekingen. Er zit ook een doosje bij met zaagjes en schuurpapier voor verschillende toepassingen en natuurlijk de machine zelf. De machine is voorzien van een toerentalbediening waarmee je het toerental eenvoudig kunt aanpassen aan het materiaal dat je bewerkt. Je kunt altijd even checken hoeveel batterij er nog over is door op het knopje op de accu te drukken. Als de batterij bijna leeg is, kun je die makkelijk vervangen. Druk simpelweg op de oranje knop en de batterij schuif je er zo uit. Met het handige Starlock systeem kun je het zaagje zonder gedoe vastzetten of verwisselen. Het enige wat je hoeft te doen is de klep omhoog duwen en het zaagje erin zetten en dit aandrukken. Daardoor klapt de klep bijna helemaal dicht en hoef je alleen nog het laatste stukje stevig vast te drukken om het zaagje volledig vast te zetten. Volgens mij is dit allemaal vrij makkelijk te doen voor een beginnende klusser. Laat me even weten in de reacties of je het daarmee eens bent. Zoals je ziet kun je het zaagje omdraaien zodat je makkelijker in de hoek kunt komen. Let er wel op dat er geen spijkers in zitten, anders is je zaagje snel kapot. Hoewel de machine niet ingewikkeld is, moet je wel altijd voorzichtig zijn langs het glas. Het is wel zo dat de ene kijker de video's te lang vindt, terwijl de andere juist graag nog veel meer wil zien. Het is voor mij dus altijd moeilijk om te bepalen hoe lang de video moet zijn en wat ik wel of niet eruit moet knippen. Maar met deze werkzaamheden probeer ik zoveel mogelijk te laten zien, omdat je daardoor meer kunt leren. Daarom laat ik het zoveel mogelijk zien, maar versnel ik hier en daar wel bepaalde stukken, zodat je niet te lang hoeft te kijken.
Je ziet hoe nat dit stuk hout is. Ik zaag nu zoveel mogelijk weg en straks gebruik ik de freesmachine om nog een paar lastige delen te verwijderen waar ik met de zaag niet goed bij kan. De manier waarop ik deze reparatie aanpak is niet per se de enige juiste manier. Er zijn natuurlijk meerdere wegen naar Rome. Andere vakmannen zouden bijvoorbeeld het glas misschien ook verwijderen, maar dan loop je altijd het risico dat het glas breekt. En elke extra handeling kost natuurlijk weer extra geld. Het is daarom belangrijk om vooraf met de klant de opties door te nemen. Zodra je begint met zagen, merk je vaak dat er meer schade is dan je in eerste instantie dacht. Ik ga dus nu eerst zoveel mogelijk uitzagen en de moeilijke bereikbare delen verwijder ik straks met de freesmachine. Zodra alles is verwijderd, kun je eerst meten hoeveel vocht er in de ondergrond zit. Als het te nat is, kun je namelijk nog niet beginnen met repareren. Daar vertel ik je straks meer over. Geef me zoveel mogelijk duimpjes omhoog, daarmee help je me enorm en maak je het mogelijk om nog veel meer video's als deze voor jou te maken. Je ziet dat ik graag zo'n kap gebruik om mijn gezicht te beschermen. Zo kan ik dichterbij staan zonder al die opspattende houtsnippers tegen mijn gezicht te krijgen. Als je hier naar kijkt, dan zie je dat het helemaal nat is. En met name deze kleur, je ziet hier helemaal donker. Daar is die licht. Dus dat betekent eigenlijk dat er vocht ingekomen is in de zijkant. En hier is die dus ook al een keer eerder gerepareerd. Nou, dit is allemaal nat. Kijk, je ziet hier nog een beestje lopen. Zie je? Dus deze waterafdichting is niet goed gedaan. Dit had goed afgekit moeten worden. Ik denk ook dat er een soort slakken of zo zijn geweest die het opgegeten hebben. Maar hier had het beter afgekit moeten zijn. Dus ik ga dit stuk allemaal repareren. En dan ga ik straks dit gewoon netjes afkitten. Ik ga nu met de freesmachine alle donkere delen weghalen, vooral op de plekken waar ik net moeilijk bij kon komen. Ik gebruik hier een professionele freesmachine, maar in de beschrijving heb ik een linkje naar bol.com voor een veel goedkopere freesmachine die prima werkt als je dit niet dagelijks hoeft te doen. De freesjes die ik gebruik kun je altijd via mij aanschaffen. In dit geval gebruik ik de bolkopfrees. Ik verwijder ook de oudere plamuurresten en ga met de freesmachine over het hele oppervlak. Sommigen zeggen dat je niet met een buitel moet hakken, maar daar verschillen de meningen over. Ik heb de zaagsnede al gezet met de vijmachine en met de buitel hak ik alleen de beschadigde delen weg. Mocht je toch plekken hebben waar je met de buitel aan de slag bent geweest, dan kun je die later nog nalopen met de freesmachine, zoals ik dat nu doe. Hey, als je nieuw bent op mijn kanaal, ik deel allerlei handige schildertips om je te helpen bij het klussen en om geld te besparen. Abonneer je dus op mijn kanaal en druk op het belletje zodat je geen schildertip meer hoeft te missen. Zorg ervoor dat je geen schuine overgang of aflopende randen hebt bij het frezen. Maak in plaats daarvan langs de randen een bakje van minimaal 1 cm diep, zodat de epoxy goed blijft zitten. Ik heb een ezelsbruggetje voor je. De V is fout, de U is uitstekend. Nu is het tijd om het vochtpercentage op te meten. Het mag niet boven de 18% zitten, anders moet je het hout eerst laten drogen. Persoonlijk raad ik aan om het terug te brengen tot 15%, wat ook een goede uitgangspunt is wanneer je kaal hout gaat schilderen. Dit kun je eenvoudig meten met een vochtmeter. Ik gebruik hier bewust een simpele, maar betrouwbare vochtmeter die elke klusser eigenlijk in zijn bezit zou moeten hebben. Zo weet je altijd of je veilig door kunt werken of dat je nog even moet wachten. De link naar deze vochtmeter vind je in de beschrijving. Als je via deze link bestelt, ontvang ik een kleine commissie van meneer Bol.com. Mijn kozijn is dus nog te vochtig, daarom dek ik het af met plastic. Je kunt hiervoor ook vuilniszakken gebruiken, zodat het de tijd krijgt om verder te drogen. De buren hadden een vergelijkbare schade en vroegen of ik ook bij hen een reparatie wilde uitvoeren. Omdat we nu toch moeten wachten tot het kozijn droog is, kunnen we alvast de schade bij hen in kaart brengen en alle slechte delen eruit halen.
Samen met de klant bekijken we eerst wat er kapot is. Ik haal eerst de glaslat eraf, want dat is geen origineel stuk hout wat erin zat. Je ziet ook dat de glaslat veel te hoog is geplaatst. Als je van binnen tegen een glaslat kijkt, zie je dat deze 3 centimeter erboven uitsteekt. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Daarom haal ik het weg zodat ik kan kijken hoe slecht het eronder is en welke delen ik eruit moet zagen. Ik krijg vaak de vraag hoe lang ik wel niet bezig ben met zo'n kozijn of deur schilderen nadat mensen een video van mij hebben gezien. En ik vind dat ook geen gekke vraag. Laat ik duidelijk zijn, ik streef ernaar om het zo goed mogelijk te doen, maar het is ook zo dat niet iedere schilder dezelfde tijd krijgt om zoveel mogelijk werk te verrichten. In dit geval bespreek ik ter plekke met de klant wat we kunnen doen om ook binnen een bepaald budget te blijven. Je kunt bijvoorbeeld ervoor kiezen om het hele kozijn eruit te halen en te vernieuwen. Daarbij moet je ook de deur opnieuw plaatsen, het glas vervangen en vervolgens het schilderwerk doen. Een andere optie is om de hele onderdorpel eruit te halen en de staandes tot 40 cm eruit te zagen, maar dan moet je ook nog het glas vervangen. Een derde optie is om zoveel mogelijk kapot hout eruit te zagen en het nog goede hout zoveel mogelijk te behouden. In overleg met de klant kiest hij ervoor om de laatste optie te doen, omdat dit qua kosten veel lager zal uitvallen dan de andere 2 opties. Het is wel zo dat een gedeeltelijke vervanging altijd een reparatie blijft, zeker als je het vergelijkt met het volledig vervangen van een kozijn. Het risico dat er in de toekomst een kleine scheurtje in komt, blijft altijd bestaan. Maar als je er tijdig onderhoud aan geeft, zal de reparatie lang genoeg meegaan. Immers, bij een nieuw kozijn kan het even goed weer kapot gaan als je het niet goed onderhoudt. Al deze factoren bepalen ook de prijs. En bij dit soort werkzaamheden werk ik vaak per uur, omdat ik niet precies weet wat ik tegenkom bij het uitzagen. Ik verwijder de omliggende verf met een föhn en dek het kozijn af omdat ik het weekend inga. Ik heb in de werkplaats nog een goed stuk hard hout liggen. Hier haal ik een deel van af en gebruik dit om de beschadigde delen op te vullen. Vervolgens verwijder ik rondom de reparaties nog de oude verf, zodat de epoxypasta goed hecht op het kale hout. Het maken van dit soort video's kost me enorm veel tijd en dus ook geld. Alleen al voor deze video is er ruim 3 uur beeldmateriaal. En daarna moet ik alles nog monteren tot 1 film. Dankzij de sponsors in deze video kan ik dit zoveel mogelijk maken voor jullie. Maar vind je het leuk om mij hierin te ondersteunen, zodat ik nog veel meer leuke video's voor jou kan blijven maken? Dan kun je al voor 3 euro per maand lid worden van mijn kanaal. Zie het maar als een abonnement op de Donald Duck of de krant. In het scherm zie je een knop lid worden, klik daarop en je krijgt meer uitleg. De leden worden vermeld op mijn homepagina. We zijn nu terug bij de eerste klant en we gaan opnieuw een meting doen om te kijken of het hout voldoende droog is om de reparatie te starten. Je ziet dat het hele stuk onder de 18% blijft en dat is goed genoeg om de reparatie uit te voeren. Ik ga nu opmeten hoe groot mijn stuk hout moet zijn. Houd rekening met de epoxypasta van minimaal 1 cm. De epoxypasta zorgt straks voor de verbinding tussen het kozijn en het nieuwe stuk hout. Alle onderdelen die ik straks ga repareren, schuur ik nog af, waarna je het stof kunt wegblazen. Als dat gedaan is, kan ik de stukken hout op maat zagen zoals ik ze wil. Met de kiptape 339 plak ik de strip af, zodat deze later makkelijker loskomt van de epoxy. De metalen strip heb ik met een stukje plakband vastgezet en deze dient ervoor om de epoxy mooi recht te krijgen. Ik plaats een stukje plexiglas tussen het glas en het kozijn, omdat de epoxy niet op het glas mag worden aangebracht. We kunnen nu de voorstrijk mengen. Ik gebruik hiervoor de Renovix groene voorstrijk van het merk Renovate. Op de achterkant van het flesje staan streepjes waarmee je makkelijk kunt bijhouden hoeveel je toevoegt. De verhouding van de Renovix is 1:1. Zodra je voldoende in het bekertje hebt gedaan, mengen we dit met een stokje. Als je de materialen via mij bestelt, zorg ik er vaak voor dat je ook een mengstokje erbij krijgt. Als het goed gemengd is, strijken we de plekken waar de epoxypasta straks wordt aangebracht in met een voorstrijkkwastje. Laat de voorstrijk minimaal 20 minuten en maximaal 2 uur intrekken.
Als de voorstrijk langer dan 2 uur heeft ingetrokken, moet je dat stuk opnieuw licht frezen en opnieuw voorstrijken. Ook de nieuwe stukken hout waar we de epoxy op aansluiten, strijken we meteen voor. Nu is het tijd om de epoxypasta aan te maken. Hiervoor gebruik ik de Renoflex Groen van Renovate. Onthoud goed dat wanneer je de groene pasta gebruikt, je ook de groene voorstrijk nodig hebt. Gebruik je de oranje pasta, dan heb je de oranje voorstrijk nodig. Deze epoxypasta meng je eveneens in een verhouding van 1:1. Meng de epoxypasta goed door elkaar en druk het mengsel aan het einde plat over je mengbord om zoveel mogelijk ingesloten lucht eruit te persen. Overtollige voorstrijk kun je wegdeppen met een pluisvrije doek. Zachtere houtsoorten nemen vaak meer voorstrijk op dan hardere houtsoorten, waardoor een overtollige voorstrijk op de hardere delen kan blijven liggen. Loop deze daarom even na om te controleren of er geen overtollige voorstrijk achterblijft. Als alles in orde is, kunnen we beginnen met het aanbrengen van de epoxypasta. Breng de epoxypasta aan en druk deze goed aan op de ondergrond om een optimale hechting te garanderen. Vervolgens kun je een royale laag aanbrengen op zowel de ondergrond als het stuk hout dat je gaat plaatsen. Deze epoxypasta van Renovate is van zeer hoge kwaliteit en daarom niet zomaar verkrijgbaar bij een bouwmarkt. Je kunt hem absoluut niet vergelijken met een epoxyplamuur uit de bouwmarkt. De bouwmarktvariant wordt al plamuur genoemd, terwijl dit een epoxypasta is. Epoxyplamuren zijn vaak kleverig en hebben een kauwgomachtige substantie, terwijl een epoxypasta veel meer lijkt op roomboter, waarmee je eenvoudig een model kunt vormen. Dat merk je ook aan hoe goed deze Renovate pasta te verwerken is. Wil je meer leren over het verschil tussen een epoxypasta, een epoxyplamuur en een epoxylakplamuur en wanneer je welk product in jouw project kunt gebruiken? Bekijk dan de beschrijving. Daar vind je een link naar een andere video waarin ik dit allemaal uitgebreid uitleg. Je ziet dat de epoxypasta makkelijk te modelleren is. Hier gebruik ik de Renoflex groene pasta, speciaal ontwikkeld voor de zomerperiode. Deze pasta is geschikt om te verwerken bij temperaturen tussen de 10 en de 30 graden. Wordt het kouder, dan raad ik je aan om over te stappen op de oranje variant. Met de groene pasta kun je ongeveer 45 minuten goed werken voordat de pasta begint te harden. Na deze tijd wordt het lastiger om het te verwerken omdat de pasta minder soepel wordt. Pas na ongeveer 4 uur is de pasta volledig uitgehard. Omdat ik tijdens het filmen ook tijd kwijt ben aan het opzetten en klaarzetten van de camera, droogt de pasta bij mij soms iets sneller. Toch zie je dat ik er nog steeds prima mee kan werken. Bij 20 graden droogt de pasta al in ongeveer 4 uur. Maar persoonlijk geef ik de epoxy altijd wat extra tijd om volledig te drogen. Bij het geven van een eerste grondverflaag merk je soms dat de verf op het kozijn al droog is, maar de reparatieplekken nog plakkerig aanvoelen. Dit kan zelfs na 1 of 2 dagen nog zo zijn. Daar heb ik een handige oplossing voor die ik straks met je deel. Ik zorg er eerst voor dat de epoxy zoveel mogelijk in vorm wordt gebracht. Verwacht echter niet dat alles in één keer super strak is. Na het drogen moet de epoxy nog geschuurd worden. Daarna geef ik de reparatie een laatste bewerking met een epoxyplamuur om de puntjes op de i te zetten. Ook dat laat ik je straks nog allemaal zien. We gaan nu eerst het kozijn bij de buren repareren. Ook daar zullen we stukken kozijn vervangen. Je kunt nu goed zien hoe hoog de oude glaslat oorspronkelijk zat. Zoals altijd meten we eerst het vochtgehalte om zeker te zijn dat we verder kunnen. Daarna maken we de Renofix voorstrijk aan. Ik zet een markering op de achterkant van het flesje, zodat ik weet hoe vol het is. Op die manier kan ik later precies zien hoeveel ik heb toegevoegd. Het voorstrijken hoef ik niet meer uit te leggen, dat weet je inmiddels wel. Het is echter aan te raden nitrilhandschoenen te dragen bij zowel het voorstrijken als het aanbrengen van de epoxy, omdat er een risico bestaat op het ontwikkelen van een epoxyallergie.
Je moet zelf altijd beslissen wat veilig genoeg voor je is. Mijn video's zijn alleen bedoeld om te laten zien hoe je bepaalde handelingen kunt uitvoeren. Af en toe geef ik wat advies over veiligheid en gezondheid, maar het blijft belangrijk dat je zelf alert bent. Ook nu heb ik plexiglas gebruikt om ruimte te houden tussen het glas en de epoxy. We beginnen weer met een dun laagje epoxy om de hechting zo goed mogelijk te maken. Wat betreft het aanbrengen van de epoxy en het repareren, laat ik je zoveel mogelijk videomateriaal zien, zodat je de reparatie stap voor stap kunt volgen. Als er lastige plekken tussen zitten die je niet goed met een plamuurmes kunt aandrukken, smeer ik die soms in met een kwastje. Zo weet ik zeker dat ik geen plekjes mis. Wanneer je straks gaat gronden kun je de epoxy eerst reinigen met wat terpentine. Hiermee verwijder je de overtollige amines. Zodra de eerste grondverflaag droog is, maar de verf op de reparatie nog iets blijft plakken, breng je op deze plekken een dun laagje extra grondverf aan. Dit kun je doen zonder te schuren. Meestal is het probleem daarna opgelost. Ik plaats nu de stukken hout die ik op maat heb gezaagd. Misschien vraag je je af waarom ik de stukken niet precies op maat zaag, zodat ze er perfect in passen. Dat heeft te maken met de krachten die bij dit soort reparaties vrijkomen. De epoxy vangt een deel van die spanning op en daarom moet je altijd minimaal een naad van 5 mm aanhouden. Bij zwaardere constructies zelfs iets meer. Bij deze reparaties hou ik een lijmnaad van ongeveer 1 cm aan op alle plekken waar de hechting met het oude kozijn nodig is. Zaag je het nieuwe hout te strak op maat, dan is de kans groot dat het snel weer gaat scheuren bij de aansluiting. Het onderste deel zit erin en nu gaan we de staanders plaatsen. Weet je dat je me enorm kunt steunen door simpelweg een duimpje omhoog te geven? Heb je dat nog niet gedaan en waardeer je deze uitleg? Klik dan op dat duimpje omhoog om mijn werk te ondersteunen. Ik krijg vaak reacties van andere klussers met opmerkingen dat ik bepaalde dingen vergeet te zeggen. Reacties als, je had dit moeten zeggen, of je bent dat vergeten te noemen, of zeg dan ook dat ze dit of dat moeten doen. Ik begrijp heel goed dat er gepassioneerde vakmensen en klussers zijn die het misschien nog beter kunnen. Laat me een voorbeeld geven. In sommige video's leg ik vaak uit dat je de boven- en onderkant van een deur moet nalopen en daar ook verf op moet aanbrengen. Maar in andere video's waarin ik een deur schilder, besteed ik daar geen aandacht aan. Dat komt omdat de focus van de ene video ligt op het beschermen van je schilderwerk tegen vocht, terwijl een andere video misschien meer gericht is op hoe je een deur schildert zonder zakkers. Beide video's bevatten specifieke informatie. Daarom is het belangrijk om meerdere video's te bekijken. In deze video kan ik ook niet alles uitleggen over het repareren van houtrot. En waarschijnlijk zijn er nog 10 andere vakmensen die hier hun mening over hebben en het anders zouden doen. Haal er daarom uit wat jij nodig hebt. Het is belangrijk om een waterpas te gebruiken zodat het aangebrachte stuk hout perfect in lijn loopt met de rest. Zorg ervoor dat het stuk hout aan de oppervlakte blijft. Hiermee bedoel ik dat je het hout niet helemaal weg laat zakken en vervolgens volledig met epoxy opvult, waardoor het hout verdwijnt onder de epoxy. Hier laat ik je een voorbeeld zien om dit duidelijker te maken. Wanneer de reparatie klaar is, laat je alles goed drogen. Verwijder de plexiglaslatten pas nadat alles volledig is uitgehard. Straks vertel ik je meer over het schilderen en afkitten. Waarschijnlijk schakelt YouTube nu over naar een reclameblok waarmee ik via YouTube wat verdien. Pak in de tussentijd gerust een kop koffie en dan gaan we daarna weer verder. Ik verwijder nu het plexiglas. De onderste lat heb ik vastgezet met de kiptape 3308, zodat ik deze later makkelijker kan verwijderen zonder lijmresten achter te laten. Met een scherpe krabber haal ik eerst alle ruwe en scherpe randen van de epoxy weg, zodat het straks eenvoudiger is om te schuren. Wanneer de ruwe delen verwijderd zijn, begin ik met schuren. Dit doe ik met de hand omdat het oppervlak niet extreem glad hoeft te worden. Daarnaast is het handig voor mensen zonder schuurmachine, want met de hand uitschuren werkt prima. Ik gebruik hiervoor schuurpapier met Corel P150. Het is belangrijk om niet te grof te schuren, maar wel voldoende om oneffenheden te verwijderen. Tijdens het proces verwijder ik ook de oude kit die was aangetast door slakken. Aangezien ik het kozijn toch opnieuw ga schilderen, kan ik de kit beter meteen vervangen. Zodra alles is verwijderd kun je het geheel nalopen met de Renoviel van Renovate. Dit is een lakplamuur op basis van epoxy, ideaal voor het wegwerken van kleine krasjes of deukjes.
Het voordeel van deze plamuur is dat je hem kunt gebruiken op zowel kaal hout als geschilderd hout. Mocht je vlak voor het aflakken nog iets storends opmerken, dan kun je deze plamuur snel toepassen om het oppervlak gladder te maken. Het is echter niet bedoeld voor grote reparaties, maar uitsluitend voor dunne laagjes. Hou er rekening mee dat de datum op de verpakking de productiedatum is en niet de houdbaarheidsdatum. In de documentatie wordt 12 maanden genoemd, maar zelfs na deze datum kun je het product gewoon gebruiken. Ik gebruik het hier 2,5 jaar na de productiedatum. Het kan zijn dat het wat langer moet drogen, maar ik geef alle producten altijd wat extra tijd om te drogen. Zoals je kunt zien kun je het product na de datum nog steeds gebruiken. Ik breng de plamuur aan om alles wat gladder te maken. Een klein restje smeer ik op een apart stukje, zodat ik kan voelen of het al droog is of nog niet. Vervolgens maak ik de plamuurmessen schoon met de schoonmaakdoekjes. Zodra de epoxy droog is, kan ik deze gaan schuren met de schuurmachine. Ik sluit de schuurmachine aan op de Festool stofzuiger. Deze stofzuiger heeft een handig systeem waarmee je de stroomdraad snel kunt losmaken. Je kunt ervoor kiezen om hem handmatig te bedienen wanneer je wat moet stofzuigen, of om de automatische modus te gebruiken waarbij de stofzuiger automatisch wordt ingeschakeld zodra je de schuurmachine aanzet. Deze stofzuiger heeft ook een blaasfunctie, waardoor je hem kunt gebruiken om iets weg te blazen indien nodig. Bovendien is het ook mogelijk om er water mee op te zuigen. Ik gebruik hiervoor schuurpapier korrel P220. Als alles weer netjes glad is, kun je met gewoon water het schilderwerk schoonmaken om al het stof te verwijderen. Ondertussen maken we ook bij de buren alles glad. De plexiglazen hulpstukken verwijder ik en maak ik op dezelfde manier het schilderwerk klaar als bij mijn klant. Oude verfresten haal ik van het glas af. Natuurlijk kan er altijd een beschadiging op zitten van eerdere keren. Helaas is dit niet te voorkomen tenzij je het glas vervangt. Met een krabber verwijder ik de scherpe randen en schuur ik het daarna mooi glad met mijn Festool Delta schuurmachine. Als het overtollige epoxy is weggehaald, kun je alles weer netjes schoonmaken, zodat je straks de verf kunt aanbrengen. Ondertussen zaag ik een nieuwe glaslat die als neuslat zal dienen. Deze sluit straks mooi aan op de zwarte rand van het glas. We gaan nu eerst de grondverf aanbrengen. Hiervoor gebruik ik de Wijzenol STT Ultra grondlak. Het is belangrijk dat je deze in dezelfde kleur kiest als je aflak. Dit zorgt ervoor dat je eindresultaat nog mooier wordt. Kies je de verkeerde kleur grondverf, dan kan dit niet alleen de dekking van de kleur beïnvloeden, maar ook schade veroorzaken aan je schilderwerk. Dat zal zonde zijn van al je harde werk. In mijn e-book heb ik hier een heel hoofdstuk aan gewijd. Daarin leg ik uit wat de risico's zijn van een verkeerde kleur grondverf, welke schades je daardoor kunt krijgen en hoe je die schade kunt voorkomen. Ik denk dat 70% van alle kozijnen verkeerd worden geschilderd. Met de juiste aanpak kun jij jezelf die ellende besparen. De link naar mijn e-book Buiten kozijnen schilderen vind je in de eerste reactie en in de beschrijving van deze video. Of ga naar schildersbedrijfedens.nl/merchandise om je e-book te bestellen en deze fouten te voorkomen. Ik zet nu de kale delen en het onderste stuk van het kozijn in de grondverf. Dit doe ik met de Futura puntkwast van Goudhaantje. Je ziet duidelijk dat deze kwast een punt heeft. Sommige mensen vinden dit fijner werken, omdat ze hiermee makkelijker in de hoeken kunnen komen. Dat is de reden waarom ik hem aan jou laat zien, zodat je weet dat deze kwasten ook bestaan. Heb je lastige kleine hoekjes, dan is het gebruik van een purple penseel uiteraard nog steeds aan te raden. Ik schilder het kozijn niet helemaal, omdat de bovenste delen nog goed in de verf staan. De onderste delen krijgen meestal het meeste voortduren en daarom wil ik deze goed in de grondverf zetten. Bij de buren doe ik hetzelfde, maar dan gebruik ik een lichte kleur. Nu gebruik ik de normale Futura kwast van Goudhaantje zonder punt aan de onderkant. Deze Futura kwast gebruik ik voor terpentineverf. Ik zie nog vaak dat schilders hun klusjes rechtstreeks uit de verfpot schilderen. Mijn advies is altijd om een deel verf over te schenken, zodat je de rest van de verf in je blik schoon houdt. Mocht je pot per ongeluk omvallen, dan blijft de verf in je blik onbeschadigd. Wil je watergedragen verf aanbrengen, dan raad ik je aan om over te stappen naar de purple kwast van Goudhaantje.
Deze is speciaal ontwikkeld voor watergedragen verf met veel dunnere vezels in de haren, waardoor je nauwelijks strepen krijgt. Ook nu zet ik de kale delen goed in de grondverf en vergeet ik de onderkant niet. Deze kozijnen krijgen veel regen te verduren, maar aan de andere kant krijgen ze heel weinig zon. Hierdoor blijven ze vaak erg lang nat na een regenbui, wat behoorlijk wat problemen kan geven. Mijn klant en de buren hebben nu boven de deur een luifel geplaatst. En vanaf dat moment hebben de kozijnen bijna geen regen meer gehad. Ook daar kun je over nadenken bij het onderhouden van je kozijnen. Mijn klant heeft er daarnaast voor gekozen om de stoep bij de dorpel te verlagen en op te vullen met grind. Zo kan het beter tochten onder het kozijn door en blijft de onderkant goed droog. Het geheel is nu droog, dus we gaan verder met de volgende stap. Ik voeg zuurvrije zeep toe aan een bakje met water en begin met het afkitten van de ramen, waarbij ik de beglazingskit gebruik. Hiervoor maak ik gebruik van de glaskit TS van Soudal, die ik toevallig nog in de kleur zwart had. Tegenwoordig gebruik ik echter ook de Glass & Paint van Soudal. De Glass & Paint is bovendien COMO gecertificeerd, dus als dat een vereiste is voor een project, kun je die opdracht zonder problemen aannemen en deze kit toepassen. In dit geval kitten we het hele raam opnieuw af, omdat slakken op meerdere plekken de kit hadden aangevreten en de kit al behoorlijk oud was. In deze video laat ik je stap voor stap zien hoe ik de werkzaamheden heb uitgevoerd. Wil je echter meer gedetailleerde informatie over het vervangen van oude kit en een complete uitleg van de stappen? Bekijk dan de beschrijving van deze video. Daar zal ik een link plaatsen naar een video genaamd Oude beglazingskit vervangen Edens. Bij de buren wil ik je iets anders laten zien. Hier gebruik ik de Glass & Paint van Soudal. Aan de binnenkant kitten we een klein stukje af, terwijl ik aan de buitenkant de rand langs het glas opnieuw afkit met een witte kleur. Eerst plaats ik echter mijn nieuwe neuslat. Op de neuslat breng ik beglazingsband aan om afstand te houden van het glas. Zorg dat je glasband ongeveer 4 mm van de bovenkant blijft, zodat er voldoende ruimte is voor de kit. De neuslat bevestig ik met de montagepads van Kliklijm. Deze pads van het merk Ventistone creëren voldoende ruimte tussen de onderdorpel en de neuslat, zodat de ventilatie optimaal blijft. Ze hebben een sterke lijmlaag aan de onderkant. Je plaatst deze pads om de 20 cm op de onderdorpel. Controleer vervolgens of de neuslat goed past. Als alles klopt, verwijder je de beschermlaag aan de bovenkant van de pads en druk je de neuslat stevig op zijn plek. Op deze manier hoef je geen spijkers of schroeven onderin te gebruiken, wat vaak problemen oplevert. Vind je deze methode handig? Laat het me weten in de reacties. Zodra de neuslat bevestigd is, kitten we het geheel af, zodat alles goed afgesloten is. Onder de neuslat blijft er ruimte voor ventilatie, waardoor de onderdorpel goed droog blijft. Als de kit is aangebracht, maak ik mijn vinger nat met de zeep en druk ik de kit zorgvuldig aan om overal voldoende aan te brengen en het goed af te sluiten. Vervolgens gebruik je een lepel om het overtollige materiaal te verwijderen en het geheel zo netjes mogelijk af te werken. Als de kit volledig droog is, maak je het geheel schoon met schoon water om alle zeepresten te verwijderen. Zo voorkom je dat deze invloed hebben op je verflaag. Zoals je kunt zien had de buurman de luifel al aangebracht, waardoor ik de werkzaamheden toch kon uitvoeren, zelfs op een regenachtige dag. De kit is inmiddels droog en ik heb nog wat Renofiel op de kozijnen aangebracht. Dit scheur ik glad met P400. Vervolgens plak ik het glas af met de kiptape 3308 en breng op de kit de STT grondlak van Wijzernol aan. De kiptape 3308 kan tot 6 maanden op het glas blijven zitten zonder lijmresten, wat belangrijk is om te weten. Dit ga ik namelijk ook testen in deze video. De werkzaamheden die je tot nu toe hebt gezien zijn uitgevoerd in oktober 2023, wat betekent dat ik de tape ook in oktober 2023 heb aangebracht. Het weer sloeg om, waardoor ik niet verder kon aflakken en mijn klant heeft eerst de stoep aangepast. In de tussentijd had ik andere werkzaamheden te doen, waardoor de tape al die maanden op het glas is blijven zitten. Misschien kun jij het schilderwerk ook niet in één keer afronden en ben je afhankelijk van de weekenden. In dat geval is de kiptape 3308 ideaal om te gebruiken. Vanuit de montage kan ik je de datum van de opname laten zien. Bij de buren zijn er kleine nerfjes zichtbaar in de ondergrond. Deze plamuur ik glad met de Renofiel en na het schuren geef ik het een tweede grondverflaag.
De buren willen de rest van het schilderwerk zelf afmaken, wat voor mij goed uitkwam omdat ik het al druk genoeg had. De werkzaamheden voor het herstellen van houtrot had ik tussendoor gepland omdat ik toch moest wachten bij mijn klant en ik alle benodigde materialen al bij de hand had. Ik zorg er alleen voor dat het goed in de grondverf staat. Ik ga je straks nog iets belangrijks vertellen over deze zichtbare littekens, iets wat je echt moet weten, dus blijf zeker kijken. Na 9 maanden ben ik weer terug bij mijn klant. Ze hebben een luifel geplaatst en de stoep aangepast. En ja, ik heb hele fijne klanten die geduld met mij hebben. Vandaag ga ik het geheel aflakken met de Futura kwast maat nummer 16 van Goudhaantje en de Purple penseel maat nummer 14. Bijna alle materialen die ik in mijn video's laat zien, kun je via mij inkopen. Mail naar info@schildersbedrijfedens.nl met jouw boodschappenlijst en dan help ik je verder. Met jouw inkoop kan ik nieuwe video's blijven maken. Voor het aflakken gebruik ik de Wijzenol STT Ultra Hoogglans. Zowel de aflak als de grondverf zijn exact dezelfde kleur, wat zorgt voor een prachtige dekking. Als je het oppervlak licht opschuurt met P320 en het daarna schoonmaakt met water, kun je beginnen met aflakken. Ik schilder eerst de binnenkant van het kozijn en daarna alleen de buitenste deel. Vervolgens haal ik de tape eraf. Je kunt zien dat je met de tape hele strakke lijnen kunt maken. De tape laat nog steeds soepel los, zonder lijmresten achter te laten op het glas. Deze tape zit nu bijna 9 maanden op het glas. Om dat te bewijzen laat ik opnieuw de eigenschappen van het frame zien waarop de datum te zien is. Ik haal de tape weg zodat mijn klant precies weet welk deel klaar is. Daarna kun je de rest van het kozijn stap voor stap afmaken. Je kunt met een grote kwast langs de muur schilderen, maar als je dat spannend vindt, omdat je nog niet zo ervaren bent, kun je ervoor kiezen om de rand langs de muur voorzichtig te schilderen met een penseel. Dat geeft je meer controle. Ik zeg altijd, het hoeft niet snel, maar het moet netjes zijn. Als je te gehaast werkt, kost het schoonmaken later veel meer tijd. Neem dus rustig de tijd. Vind je het toch lastig of wil je meer zekerheid? Gebruik dan de Kiptape 358. Dit is een sterke tape met uitstekende hechting op de ondergronden waar mogelijk nog wat zand op zit. Om te laten zien hoe goed het werkt, voeg ik bewust extra zand toe aan de ondergrond. Zelfs dan blijft de tape goed hechten. In de praktijk heb je natuurlijk niet zoveel zand en het is altijd verstandig om de ondergrond zo goed mogelijk te reinigen voordat je de tape aanbrengt. Wees altijd voorzichtig. De tape biedt net dat beetje extra bescherming mocht er iets misgaan. Ik ga je zo nog wat extra informatie geven over deze littekens, maar hier zie je hoe die glans op de verf is. Het aftekenen van de reparatie kan voorkomen en heeft te maken met het zwel- en krimpgedrag van het omliggende hout. Wanneer het hout vochtiger wordt, zet het uit en drukt het meer op de reparatie waardoor deze bol gaat staan. Bij droging, oftewel het krimpen van het hout, volgt de reparatie deze beweging en kan deze hol worden. De epoxypasta is zeer elastisch en volgt daardoor de beweging van het hout. Dit is eigenlijk een positief signaal, al kan ik me voorstellen dat je dit in eerste instantie niet mooi vindt. Het laat namelijk zien dat de reparatie goed is uitgevoerd. Als de reparatie niet meer zou bewegen, zou de reparatie gaan scheuren, zoals dat vaak gebeurt bij polyesterplamuur of goedkopere epoxyplamuur. Het omliggende hout zal bij een volgende schilderbeurt al veel meer gestabiliseerd zijn. Meestal is het hout na ongeveer een jaar volledig gestabiliseerd. Tijdens een volgende onderhoudsbeurt kan het oppervlak dan netjes worden geëgaliseerd met de Renoviel, waardoor je daarna niets meer zult zien. Maar wat ik echt storend vind zijn de vlekken die in het verleden door andere klussers op de muur zijn gekomen, zoals je hier ook kunt zien. Helaas is het vrij lastig om deze vlekken volledig weg te krijgen. Hier zie je bijvoorbeeld een andere muur die ook onder de vlekken zit. Het zou prachtig zijn als je dit nog kunt herstellen en ik heb daar een handige techniek voor. Hier zie je hoe de muur eruit zag met de oude vlekken
En dit is het eindresultaat van diezelfde muur, wat naar mijn mening veel mooier is geworden. In de video die in het midden verschijnt, laat ik je precies zien hoe ik dit heb aangepakt en hoe jij dit ook kunt doen om die oude vlekken te verwijderen. Klik de video meteen aan om het te leren en zorg ervoor dat je je snel abonneert op mijn kanaal, zodat je echt niets meer hoeft te missen. Ik zie je snel bij een volgende video. Adios!